Achteraf zal Raymond Pierre de dag in maart 1892 hebben vervloekt toen hij werd gevraagd directeur van de Nederlandse staatsmijnen in Indië te worden. Nederland wil het steenkolengebied van Ombilin op Sumatra verbinden met de zee. De aanleg van de spoorlijn is sinds 1887 in handen van ingenieur IJzerman, die echter geen verstand heeft van mijnbouw. IJzerman reist naar het Ruhrgebied om iemand te zoeken die leiding kan geven aan het winnen van de steenkool. En in Nederland is de Vereniging van Ingenieurs in alle staten. Een Nederlandse staatsmijn geleid door een buitenlandse mijningenieur. Wat een blamage. De minister redt zich er handig uit. In Duitsland is een Maastrichtenaar gevonden, Raymond Pierre. Gelijk na zijn toezegging vertrekt Pierre in alle haast via Den Haag naar Ombilin, want de minister is steenkolen beloofd. De bedrijfsleiding kiest daarom voor de instortingsmethode. Na het weghalen van de steenkool laat men de holle ruimtes instorten. Maar deze aanpak zorgt voor zelfontbranding van steenkool. En daarom besluit Pierre de holle ruimtes direct op te vullen met aarde. Het is extra werk en meer kosten. IJzerman en Pierre krijgen daarover ruzie en Pierre keert terug naar Europa. Pierre wordt directeur bij een particuliere mijnonderneming en in Eigelshoven laat hij een Jugendstil villa bouwen die in Limburg door zijn grandeur als koloniaal wordt ervaren. Echter, Pierre's Indische ervaring is niet erg bruikbaar in Limburg, want de mijnbouw verschilt sterk. In Indië wordt de steenkool in de open lucht gewonnen en als het niet meer mogelijk is, dan lopen of rijden mijnwerkers horizontaal de berg in. In Limburg daalt men juist verticaal in een schacht af naar de steenkoollagen. En dit brengt tal van andere verschillen mee. In Limburg moeten de paarden tot een pensioen in de mijn blijven. Op Sumatra worden de mijnpaarden dagelijks buiten de mijn gedrenkt. Mijnbranden, waarmee Pierre zo worstelde, zijn in Indië gegeven, zelfs een attractie voor bezoekers. In Limburg is een brand ondergronds een van de grootste schrikbeelden. Maar toch vond men inspiratie in het oosten. Zo wordt verteld dat het hoofd van het bouwbureau van de staatsmijnen graag een wit tropenpak op zijn heerlijkse veranda vertoefde. Een sterk verhaal. Ingenieur Dinge is wel geboren in Indië, maar hij is geen oud-koloniaal. Hoe koloniaal is de samenleving tussen Kerkrade en Geleen eigenlijk? De mede door Dinge ontworpen woonwijken voor de mijnwerkers heten kolonieën. Maar hoe Indisch zijn tuinsteden met uitzicht op kerk en mijn? En de klacht dat Limburgse mijnwerkers zich behandeld voelen als koelies, is dat nu beeldspraak of feit? Vanwege de gevaren zijn mijnen overal hiërarchische organisaties, waar brute discipline heerst en waar werkgevers voor hun arbeiders zorgen van wieg tot graf. Toch zijn de verschillen tussen Limburg en Indië enorm. Iemand die in vrije tijdskleding en zonder schoenen door de mijn wandelt, dat is onvoorstelbaar in een Limburgse mijn. En dit is maar iets kleins. In 1920 zijn bijna de helft van alle mijnwerkers bij Ombilin gevangenen die dwangarbeid verrichten. 1/3 is contractarbeider. Dit zijn de koelies die een wurgcontract hebben ondertekend. Bij overtreding van de regels worden koelies gestraft als criminelen. 1 op de 2 koelies wordt geslagen met een rotanstok. Rotanolie heet dat. En nogal wat Indische mijnwerkers eindigen zo voor een week in het ziekenhuis. Limburgse mijnwerkers zijn nog gevangenen, nog echte koelies. En het leven buiten de mijn? De Indische dwangarbeiders wonen in een gevangenis recht tegenover de mijnpoort. Koeliemijnwerkers verblijven in loodsen. Dit heeft weinig weg van de veel comfortabele kolonieën in Limburg. Zelfs weinig weg van de Limburgse gezellenhuizen voor ongetrouwde kompels. Het sociale klimaat is in Indië hard, met opiumschuiven, diefstal, moorden en pederastie, aldus de Nederlandse politicus Van Kool, die rond 1900 het staatsbedrijf in Ombilin bezoekt. Ondanks de lage lonen draaien de Ombilin-mijnen al vanaf de Eerste Wereldoorlog jaar in, jaar uit met verlies. Aan de roep om de mijnen te sluiten wordt evenwel pas in 1998 gehoor gegeven, decennia later dan in Nederland. En vandaag is de Nederlandse mijn met zijn woonwijk op Sumatra te bezoeken als UNESCO Werelderfgoed.